De opluchting in de steerten wie grut, doet de KNSB verleden week melden dat pas in augustus bekend wordt hoe er I-stadion de topsportstatus krijgt. Want zo bleef er een komst van 10 af. Maar de uitspraken die de commissaris van de Koning dit weekend in het NRC Handelsblad docht, zitten bij gewoon in het verkeerde kielsgat. Ik vind het op dit moment net handig van de commissaris dat hij mij dit soort uitlatingen naar boeten komt. Wij zijn nog druk in de race om Tialf voor Friesland te behouden. En zulke uitspraken maken het net sterker voor Friesland. Nevens Jorritsma wie in de Orensteden net met plan kwam voor een topsport I-stadion, had de provincie eerder een besluit nam hier over een Tialf. Deputaire Konst kan hem je net in vinden. Dat is een uitspraak voor rekening van de commissaris. Ik geloof net dat dat wier is. Maar zo'n uitspraak, dat scoffeert jou weer. Ik viel mij door de uitspraken van de commissaris op geen enkele manier scoffeert. Ik denk en ik weet dat hij en ik er op dezelfde manier in zitten en dat wij één doel hebben. En dat is zo vlot mogelijk een Tialf te realiseren. Je zones is er onenergiet in het college. Maar Safir is het nevens deputaire Konst net. Het standpunt van het college is dat het op dit moment geen enkele zin heeft om je uit te vragen wie nou verantwoordelijk is voor meerdere initiatieven. De instelling van het college is, wij gaan de goede dingen doen voor Tialf. Maar viel je dit net als een stek in de reg? Absoluut niet. Oppositiepartij PVV liet het er net bij zitten. Ze gaan Jorritsma uitnodigen om woensdag bij de commissievergadering over Tialf teksten uitlisten Jan. Wie het hele college op de hichte van dit interview van de commissaris. En stiert het hele college ook achter de uitspraken van de commissaris. En er komt bij, hij verwiet de provincie politieke besluiteloosheid. Maar hij maakt het zelf al een hier of 6 deel uit van het Friese politieke landschap. Dus een van uw vragen aan hem is wat had hij de oren jaren dienen van Tialf? Wat had hij er verdiend om Tialf van Friesland te behouden? Commissaris Jorritsma wil je het net voor uw camera reageren.